Can we make a picture here? Sorry? En een foto maken. Thank you. Dank u wel. Ja. It's always the same water. The maintenance is centralized. So the beginning I was. No, I think it's perfect. Ja, hij heeft gestudeerd in filmen en lichtdesign. Dus ik denk in neurowetenschap en productdesign. En toen hebben we gekeken of we neurowetenschap iets kunnen ontwerpen met de attentiebank. Ja. En wat hopen jullie? Het is verkopen en dan hebben jullie gehad bij klanten. Nou, we zijn echt sinds een maand open. Dus we hebben het is helemaal nieuw. Ik ben net afgestudeerd en we hebben dit echt sinds in een maand gemaakt. Dat zweten en bloedzweten. Fantastisch, dat is wat jullie gaan doen. Ja, dus dat is het groot, daar is het kleine. Zeker. Het is eigenlijk een soort Van Jezus gedaan of wat is van gemaakt? Gesto. Jezus. Ja. Jezus, ja, ik weet niet. Ja. Daar heb je de kleine variant, dus daar is hij echt mee begonnen, dus de 4 poten. Oh ja, ja. Dat hebben we opgerekt. Bijna 3 modellen van, dus dat is de kleine, dit is dan de middel en dan de grotere. En dit is eigenlijk de hele grote, waar je ook in zitten, kan je een foto maken, nog achteren. Vaak mag je ontwerpen ook niet aanraken en ik bedoel als meer van kinderen ga je lekker in klimmen en je mag er ook staan. Kijk, Mooi, je hebt dan elke keer weer een andere kamer. ja, tuurlijk. Leuk. Nou, goede klavertjes. Would you like to? So today we have. Blijft eigenlijk altijd het Introduce you now. Mooi ding. Ja, het is een maat, waar die vanaf daar. Als je het klaar So they reuse plastic to do but in a different way than others. You can explain that. Yeah. Should I explain it in Dutch or is it okay? No, in Dutch, yeah, in Dutch. For sure. I have to learn it anyway. Wij zamelen dopjes in samen met de begeleiding in de stichting in Nederland. Dus de mensen die hulp nodig hebben voor het blind zijn of hulpjes zijn. Wij kopen ze gewoon in. En daar maken wij kabels van digitaal. Het zijn bijna 100% gemaakt van dopjes. En dat is wat wij willen doen. We staan voor het eerst op de Salone di Mobile. Voor het eerst? Voor het eerst, we zijn een jaar oud. Dus we zijn vanuit een experimentele fase. Nou, kijk op u heen. Bekendheid. Ja, bekendheid. We vinden het super tof. Heel leuk. Fantastisch, het is fantastisch gedaan. En we zien elkaar volgende week weer dan. Ja, precies. Ja. Nou, en natuurlijk wat ook heel leuk vind, is dat het grootste probleem is van alle feesten.
consument vrij tegen daar. Die zitten 5 uur in de mal. Daarna moeten ze nog een paar dagen rusten en dan zijn ze klaar. Dus het cementdruk, deze cement in het buiten gemaakt. Dus zou bij wijze van spreken gewoon een fundering Er zit geen frame in, dus het is heel makkelijk ook weer te recyclen. Mocht u na een tijd een nieuwe hoes gebruiken. Dus mijn visie ook met deze tool is om de consument aan het denken te zetten. Traditionele meubels zijn vaak uit elkaar gelijnd. Materialen, veel materialen. Ik heb ze niet al. Ja, maar dit is superleuk. Nou, dank je, veel succes. Ja, dankjewel. Ja. Ik vind het chockerend met al die schatten op. Ja, dat is bizar, hè? Dat je echt geen gebruik wordt. Welkom. Fijn dat je er zijn. Komt u. Hier zie je het design. Het design als een manier om de toekomst jonge en professional ontwerpers hebben gewerkt met nu. En probeer ze eigenlijk een soort groep aan elkaar. En aan de andere kant ook in 2009 en toen wilden we dat eigenlijk doen ontwerpers en ons natuurlijk verbonden en we waren in het project die we doen ook weer uitnodigen voor specialisten in het designveld. Waardoor we dus wel echt leuke verbinding hebben met elkaar. Aan de andere kant ook wel Hier te zien? Ja, fijn zijn. Heel erg leuk om te zien. Ja, fijn. Ja, precies. Ja, Kom ben je vinden. nou, ik ga het even volgen. Oké, yes. Hallo. Ga eerst even hier zitten en we gaan voor de rug. Eerst even laten zien. We zijn dus heel blij met deze ruimte, want dit is een kleine werkplaatsmeesters. Ze mogen het doen. Je eigen overweging naar de werkmeulen. Ja. Wat doe jij in je atelier? Dus echt een heeft al in het glas. En het is dus van ik ben nog even in de tafel. We hebben de chemie gemaakt samen met de werk. Bij elk woord is anders. Alle dingen, niets is hetzelfde. Oh, fijn. Heel fijn. Dat is leuk. Echt met Italiaanse varens en uit praten naar te komen. Zo zwaar, ik ga dit later gewoon met gaatjes, dus het is warm wordt het niet. Warm wordt het niet. Welkom in Duitsland. Hier is werk van onze webstudio. Dat doe ik in Eindhoven. Dat zie ik hier vandaan. En daar gaan we heel erg van de reklaming en met elke eigen gemaakt. En wat je nu hier ziet is eigenlijk het lichtspel van een deel een vaste vorm, een vaste mat, maar overheen het glas eigenlijk geblazen. Ja. En doet u ook de stukjes eronder? Nee, die zijn niet. Dankjewel. Nee hoor. Spelen natuurlijk. Ja,
Ja, precies. Ja, want dat gewoon niet lang niet gewoon dingen halen. Nee, het is zo mooi met het werk zien. Ja, maar de mogelijkheid om daarmee te spelen, gewoon ja, is je hoeft ook morgen niet in de copyright te gaan betalen. Ja. Maar hoe is het om hier op de Salone te zijn? Nou, wij zijn echt natuurlijk in Salone, maar we zijn begonnen al bij Isola. Dat is echt een gebied in Milaan waar heel veel jonge ontwerpers gewoon echt toch hun productie kunnen tonen en hun concepten kunnen tonen. Want ook als dit heet de Salone, heeft af en toe gewoon niks te maken met dingen die je zet in je zitkamer. Het heeft te maken ook met nieuwe soort van processen van productie en nieuwe materialen waar heel duurzaam en circulair zijn. Waar het heel veel ideeën, bijvoorbeeld met social inclusion zijn we ook net geweest naar een hele goede samenwerking, echt organisatie. Dus ja, het gaat niet alleen maar over een stukje meubel, maar echt over nieuwe ideeën die toch wel onze leven wel kan veranderen tot die veel leuker maakt en ook duurzamer echt, en circulair maakt. En misschien meer inclusief. Oh, sí, seguro, porque eso. Hoe zit het hier? Hey, dat is goed. Ja, heel goed. Voor mij zijn. Leuk. Ik zag je, dus ik ken hem. We're going back later on? Yeah. Okay, very good. I'm following Julia. Julia, scusami. Mi puoi dire? Hello, Your Majesty. How are you? Good, Majesty. How are you? Good. How are you? Very well, very well, very well. Do you want to maybe stand next to me? Oh, okay, sure. And the first thing I'd like to ask you is, why was it important for you this year to come to the Milan Design Week and meet with Dutch designers and design students? Mm-hmm. Well, to start with, it's a little bit of a dream come true. We've always been wanting to come here. I think I'm a big fan of design, but not only design in terms of seeing beautiful things and aesthetically beautiful things, but also as a place to actually see new trends and new ideas and new ways of actually dealing with huge challenges we have in the world. I mean, let's talk about sustainability, social inclusion. We've talked about processes of production that are changing, from to having things being produced here in Europe as opposed to having completely globalized. So there's just so many things going on, and I think that designers can give us solutions to a lot of our problems. And being here, being able to see a lot of these designers and meeting them, it's not only inspiring, it's also a source of great joy and pride. But also, it gives me a big sense of, hope that if we actually get together, we can actually solve a lot of these issues, and we can come with really fun, good ideas that can actually solve all these problems. Yeah, for sure. And then what do you think from all these experiences, what do you think design can play a role to kind of help us navigate all these challenges that, for example, the Netherlands is facing, both socially and environmentally? Well, I think, that's the great thing about having a Salone di Mobile, because the designers get together with the producers and, industrialists to actually sort of meet up and see what you can actually mean to each other. I think designing in isolation, it's not good, right? So you have to go out there and you have to meet other people, and so that, by putting sort of different sectors together, you can actually come up with something that is even bigger than the sum of our parts. And I think that's the whole idea about sort of design and a place like Salone di Mobile where people actually come together. The same thing we try to do, of course, in Eindhoven with the Dutch Design Week, and I think that's a very powerful way of actually bringing, different sectors and different players in the Dutch economy, but also social aspects together.
Yeah, it's about like working collectively. Yeah. And then speaking of collectively, from like what are the surprising and interesting things you found out from all these interactions you've had so far at the Milan Design Week? No, it was nice to hear from some veteran visitors that have been exposing here for many, many long times, how also the Salone di Mobile has also been evolving. It used to be really furniture, and from furniture now it is it's much bigger and has professionalized enormously. So you as designer, you have to be extremely entrepreneurial, and you have to know exactly who you want to meet, and be very cunning at doing it. How you're going to sell yourself. It's not just putting your your products there, but you have to sell a story, because selling us through sustainability or circularity is not always so evident in your product. So you really have to tell that story. So it was nice to speak to a lot of these designers to see how much more you have to think about these issues before you come here, and make the huge investment to come here. So and at the same time, it's nice to hear from some of them that this is second or third year. And the first time, why? Because the first time they came here and they really enhanced their possibilities so much more, gave us, access to clients, but also access to do very cool things. And in the end of the day, that's the reason why we all want to be designers, right? To come up with very cool things. To do great. Yeah. Well, thank you so much for the interview, taking your time to visit us and answering all the questions. Yeah, dankjewel. Yeah. Oh, graag gedaan. You're very welcome. Yeah. Thank you. And good luck. Yeah, thank you so much. Thank you. Thank you, Majestic. Thank you, meeting you. Bye-bye. Have a great pleasure. This is a designer from Copenhagen also. Okay. And even after the LIG revolution, we still things. By Giro or not? By her. After this, can we go back to the format from Tasmania? We can go now. We go now from here. We go now from Wat wij doen, dat is twee Kijk of we het opstaan, want we hebben handtekens genomen deze keer. We zijn een bedrijf dat echt Nederlands is, we maken eigenlijk alles alleen alles wat hierin zit Waarbij je in Nederland gewoon veel makkelijker is. Dan is het ineens, en dat is alleen maar geabsorbeerd te worden. En dan is het uiteindelijk heel gemakkelijk in een gaten te zetten. En dan kan je zo in alles filmen. Ik zal doen met de doos. Dankjewel. Dus heel de kleur zijn erbij gekomen. Ik denk misschien te maar toch is het zo. Kijk, het is zo als. Ik heb het zo gemaakt dat het extrusieprofiel ervoor gezorgd heeft dat ik het er ook uit kon doen. Oh, oké. Ik kan er ook uit, zodat hij heel flexibel is. Zodat ik hem ook echt overal mee toe kan nemen. Dus de kinderen kunnen in één keer puzzelen met goed licht in plaats van met die prachtige lamp die er bovenaan in jou. Ja. Dus dat is een klein En beetje. wie doet dan ook uw werk? Ik doe het ontwerp, dat is mijn bedrijf. Ik krijg de indruk dat dit ook een passie van u is. Want we zagen u in Eindhoven. We zien u hier ook in vakmanschap staan bijvoorbeeld. Nou, ik dacht als ik kom hier, dan kom ik wel met dit Dutch design. Dus absoluut. Ja, nou, ik vind design echt heel belangrijk. Ik vind dat echt alles wat wij doen en gebruiken heeft iets van vormgeving. En ik denk dat het is heel makkelijk om te zeggen, nou, het is niet zo belangrijk, maar eigenlijk is het wel heel belangrijk. Het maakt het gewoon
in hoeveel gemak zit in voorwerp in. Hè? Dat maakt het dat we het wel gaan gebruiken. Hè? Dat het echt überhaupt iets gewoon met duurzaam en minder energieverbruik. Dat is ook heel belangrijk. Dus ik denk dat design heeft een hele rol in de toekomst van ons leven. Het heeft het altijd gehad en het zal altijd hebben. En het is een sector die groeiend is in Nederland. Dus ja, meer om echt dus voor ons om aandacht te geven. Trots op de Nederlandse designindustrie? Sorry? Trots op de Nederlandse designindustrie? Ja, absoluut. Absoluut. En je ziet het ook als bij Huis de Bos ook komt. We hebben ook genoeg daar ook staan. Ja, dank u wel. En u? Amaka, please, please. Ja, dat stookje in een open buiten en het erg stuk is uniek, want het scheurt en het krekt en het reageert steeds anders. En dat gaat eigenlijk over het omarmen van imperfectie. En daar is dit kleed. Het is een heel Japanse ding. Ja, imperfectie is heel belangrijk. Ja, precies. Ja. Dat alles in eigen werkhuis gemaakt. Dus we stoken dit in ons werkhuis naar achter. En mijn project gaat meer over de clash die eigenlijk in beelding aan de hand is. Maar om toch een positieve draai aan te geven. En ook bij Elma is het heel persoonlijk gehandeld. Het smoelen, het werkelijkheid, de pigmenten. Ja, dit. Ja. En dit, dat vind ik leuk. En dit werk heet Structure and Chaos. Dat gaat dus ook over de chaos in de wereld, maar waarbij ik eigenlijk van structuren aan proberen te brengen aan de hand van scheepskunst, met draagelementen verbonden. Toen wij vroeg of we samenwerking zouden doen, toen was ik net met het draagwiel begonnen, een jaar geleden. En toen is het lukt en ik had allemaal losse schermen. En toen dacht ik, die schermen die krijg ik, want die hebben wel een potentie die ik krijg gebruiken als een Hey, fiets. Hey, voor te vertellen over dit is mijn afstuurwerk uit Livingwest. Eerst gaan we zeggen over een paar levens. En met losschriften, nu op de vormgeving zoveel goed. Ja. Ik zou alleen nog maar zeggen als een pen. Van de praktische. Ja. Nee, dat is mooi. En dus je bent dan ook gedaan met je bent gewoon klaar? Ja, nu ben ik schoenen ervaren. En produceert het ook het zuurstof? Ja. Het gaat dan net als eigenlijk normaal elkaar nog. Ja, precies. Ja. Moet je dat gewoon even proberen? En je kunt gewoon alle vormen bedenken. Ja. Je kan in principe oneindig uitbreiden verschillende opstellingen. Hier om zo open mogelijk. Ik ben bezig met mijn eigen theorie. Dus dit is een meubel wat daar gelanceerd. En ja, u ziet hier de spanten. Daar wordt die ondersteboven gebouwd. En we leiden latje voor latje leiden we hem achter elkaar aan. En dan doen we een epoxy met een glasvezel buitenom. En creëren een hele harde wand. Waar we later de stoeltjes en de nodige borden dan aan heen houden. En wat gaat er dan nog mee? We are respectful. Oh yeah? I guess we should be there. Over there, huh? Over there. So we can see a little bit. Je moet wel laag hoor. Ja.
Dietro, potete andare leggermente just Muovi a sinistra? Guarda Duomo, ok, perfect. Yes. Your rightness. This camera, please. Register. Majesteit, mogen we nu een foto met mama? But I don't cut his hair like this, you know. But they wanted a picture of mama. It is a distinct honor and a pleasure to give the floor to Her Majesty, Queen Máxima of the Netherlands. Signore, siete qua sala. Vorrei ringraziare a lei e alla città di Milano per l'ospitalità, a tutti i nostri designers olandesi questa settimana, ma anche tutte altre settimane che abbiamo avuto. Grazie, mille grazie. I'm going to wonderful day at heart visiting a Salone di Milan, like you said, for the Saloni and in the Saloni. I visit so many different designer communities across the city. I arrived here yesterday night and I'm leaving this afternoon, this evening I would say, and one day is too short. I certainly have not seen it all, but I'm going back home with a very good impression of the great splendor of modern design and the impact it has on the society and living environment. I was speaking to the press today, and I cannot just stress enough that this is not just nice design for furniture. This is much more. This is what design can actually do to impact our lives in the future. We have so many challenges in terms of social inclusion, in terms of circularity, sustainability, having people come together. I think, design really holds a big role in our lives. And, today it was a wonderful couple of meetings that I actually had. And of course, we could actually see a wonderful symbiosis between Italian and Dutch designers. I think that we bring the best out of each other. The city of Eindhoven particularly has a very close relation, of course, with the city of Milan. I think this Italian aesthetics and Dutch boldness, I think, is a great recipe for success. We have seen, of course, very remarkable results of this Italian cooperation, such as the Parco Biblioteca degli Alberi in Isola, the circular village at the Piazza della Regione di Lombardia, which was also very, very good. I will talk about circularity, circolare again. It makes me really very proud to be here and to have been able to speak with amazing Dutch designers. Really, a big congratulations goes to all of you, Dutch designers. Some of them in the beginning of their careers, some actually from the beginning of the 80s. So I think it's been a big diversity. Some we know for decades, and some came here and they just sold everything to have the first opportunity to be exposed here in Milan and really start their careers. Beautiful, beautiful stories. And here at Masterly, we can enjoy really the finest examples of Dutch design. Madam, thank you so much for bringing those together. I mean, having been able to speak to so many designers and saying that, how great it is to actually be able to be together and present themselves to the force, to the rest of the world. Thank you so much. So, I think there's days for more.
for many years to come. Thank you very much again for giving us hospitality. I'm going back home with a wonderful smile on my face. Thank you so much. Het is van groot belang voor de Nederlandse ontwerpindustrie, denk ik. Milaan is een designstad. Wij zijn hele goede ontwerpers in Nederland. En we hebben een hele goede naam en faam in de wereld. Dus je moet een mooi uithangbord hebben. Dat heeft Nicole hier met Masterly heel goed gedaan. Waar is het Nederland bekend om internationaal? Ja, om ongelooflijk... wij zijn heel duurzaam. Wij kunnen heel snel schakelen als het om nieuwe innovatieve ideeën zijn. Dat kunnen wij neerzetten. En eigenlijk hebben wij ongelooflijk veel ambacht in huis. Dus wij kunnen mooie dingen neerzetten.